ondernemingsplan. Ahmed en Caroline willen samen een sneakerwinkel beginnen. Het liefst morgen al. Ze spreken erover met de ervaren ondernemer Bridget. Zij stelt hen honderden vragen. Ahmed en Caroline komen erachter dat ze eigenlijk over veel dingen nog niet hebben nagedacht. Bridget vertelt dat ze, voordat ze starten, een plan moeten maken voor hun onderneming. Het ondernemingsplan. Hiermee denken ze stapsgewijs over alles na en komen ze niet voor verrassingen te staan die ze van tevoren hadden kunnen bedenken. Ze gaan aan de slag en denken over van alles na, zoals: wat wordt de doelgroep? Wat gaan we precies verkopen? Er zijn zoveel soorten sneakers. Welke prijzen gaan we vragen? Waar gaan we het bedrijf vestigen? Online en of in een winkel? Hoe gaan we ons bedrijf promoten? Hebben we personeel nodig? Hoe gaan we alles presenteren? Hoeveel geld hebben we nodig? En hoe komen we eraan? Zullen we genoeg verkopen om winst te maken? Door alles op een rijtje te zetten, hebben Ahmed en Caroline nog meer zin om het bedrijf te starten. Ze hebben overal goed over nagedacht en zijn het met elkaar overal over eens geworden. De kans op succes is nu veel groter geworden.